De Brunehal in Brunsum wordt deze week overspoeld door fanatieke dammers voor het Brunsum Open 2010. De organisatie tekent dit jaar tevens voor het Open Nederlands kampioenschap. Bekende dammers uit binnen- en buitenland weten hun weg naar Brunsum te vinden. En dat is opmerkelijk, want op damgebied blijft Limburg achter op de rest van Nederland. Limburg is eigenlijk een relatief kleine damprovincie. We hebben zo'n 100 tot 150 dammers in Limburg. Vergeleken met Gelderland, Friesland, waar dat het tienvoud is. Dus eigenlijk is het heel opmerkelijk dat wij hier in Limburg het oudste toernooi ter wereld hebben, 33 jaar. En met niet echt de roots die daarachter zitten. Maar Brunsum is natuurlijk als damgemeente wel een hele grote. Met nog altijd 2 damclubs, al zijn ze relatief klein. Maar wel maar 1 Brunsum deelnemer. En inderdaad, maar 1 deelnemer die werkelijk woonachtig is in Brunsum. Dat is toch wel iets wat we een beetje jammer vinden. Maar de Brunsumse dammers vergrijzen op het ogenblik behoorlijk. En de echte nachtwoeks die zit een beetje in de andere gemeentes. De vergrijzing slaat dus ook toe in de Limburgse damwereld. De veranderde maatschappij wordt door velen als een van de belangrijkste oorzaken genoemd. Toch doen de Brunsumse organisatoren er alles aan de damsport levendig te houden. Vooral voor de jeugd, want die zijn belangrijk voor later. Als je hier in dit toernooi kijkt, ontzettend veel jeugd uit het hele land en uit het buitenland. Dus er is wel heel veel animo voor de dammen. Alleen binnen ons Limburgse damgebeuren met de kleine clubs is het moeilijk om het goed van de grond te krijgen. En natuurlijk die weinige jeugd die er dan in Limburg op het ogenblik is, die is gewoon ook heel goed. Hè? Jitse Slump is Nederlands kampioen. Heeft gisteren ook weer prachtig gespeeld tegen een grootmeester. Dat zijn toch wel de leuke dingen die ook de andere jeugd in Limburg weer moeten motiveren. Dus wij doen er in ieder geval alles aan om dammen op de kaart te houden. En het is uiteindelijk aan de dammers zelf om de stukken op te pakken en deel te nemen en te laten zien dat ze zich kunnen meten met de niet-Limburgers. En dan naar de wedstrijd zelf. Voor Hillenaar Peter Schelkes is het in elk geval een uitdaging in Brunsum. Hij neemt het op tegen grootmeester Alexander Gedmanski uit Rusland. De favoriet van Limburg, hè, zeg maar. Al worden je kansen tegen meneer Gedmanski niet zo hoog ingeschat. Als je kijkt dan zie je dat we allebei 20 schijven hebben. Dus het is gelijkwaardig. Dus hij moet het waarmaken. Dat moet hij eerst even doen. Wat verwacht je zelf? Moeilijke middag. Maar ik ben niet kansloos. Zeker niet. Ik speel vaker remise tegen dit soort mensen. Soms win ik er ook een. Maar hij is natuurlijk favoriet. Dat is geen punt. Favoriet is om te verslaan natuurlijk. Ja, precies. Dat gaan we doen. Ja, we gaan het in ieder geval proberen. Ja, zeker. Ja. En of van dat gelukt is, kunt u donderdag lezen op onze website www.lotv.nl.